Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat het multidisciplinaire team weer aan de slag kan gaan. Gisteren was er een ceremonie met de nieuwe minister van Economische Ontwikkeling, Roderick Gouverneur. En daarbij kreeg het team van de Economische Inspectie nieuwe uniformen. En daarmee zijn ze meer zichtbaar. Is het ook werk dat ze doen, dat is al heel belangrijk, wordt er meer, krijgt een beetje meer cachet. En de medewerkers van de Economische Inspectie voeren dagelijks inspecties uit bij alle bedrijven die een economische vergunning hebben. Als controle-eenheid, die valt onder het ministerie van Economische Ontwikkeling, onder leiding van minister Middelhoff, voert het team uniforme controles uit om verwarring met personen zonder bevoegdheid te voorkomen. Het uniform is belangrijk, het versterkt de identiteit en ook werd bekend dat er meer gecontroleerd zal gaan worden. Dat is belangrijk en zo zal er ook met de taskforce van de afdeling Volksgezondheid worden gekeken naar, om het maar even de gezondheidscontroles te noemen. Dus controles zullen toenemen, dat was de boodschap van de minister. Radulfus ontkent discriminatie. Het Rooms-Katholiek schoolbestuur, waar het Radulfus College onder valt, laat weten dat ze elke vorm van discriminatie ver weg van zich houden. De organisatie heeft in een persbericht laten weten dat ze reageren op kritiek van minister Van Heidoren. Die had vragen gesteld over de ongelijke behandeling en discriminatie op basis van wijk of herkomst van het schoolbestuur. Het gaat namelijk over de inschrijfprocedure van het Radulfus College. En volgens het Rooms-Katholiek schoolbestuur is daar helemaal geen sprake van discriminatie. En benadrukken ze juist dat het Rooms-Katholiek schoolbestuur als kernwaarde heeft gelijkheid, inclusie en liefde voor ieder kind. Incident met brancard. Nou, gisteren ging de video viraal, zoals dat heet. Jouw Plet, voormalig statenlid en momenteel medewerker van de fractie van Man Pin, die deed mee aan een demonstratie van de nieuwe ambulances en daarbij kwam hij ten val. Het was een schrik. De video die ging echt overal door het dak heen. Die bijeenkomst, dus het bekijken van die ambulances, had te maken met een vergadering met minister Silvania en ook mensen van de FKAK over die aanschaf. En volgens oppositieleden moet de minister meer hebben geweten van de aanschaf van de ambulances en wast hij nu zijn handen in onschuld. Maar er is veel mis met de aanschaf van de ambulances. En volgens de oppositie moet de minister meer zijn verantwoordelijkheid nemen. Silvania zelf legde uit dat niet hij degene is die de ambulances daadwerkelijk uitzoekt, maar dat daar mensen van de FKAK verantwoordelijk voor zijn. Vergunning voor Connect, dat vond gisteren plaats. Telecommunicatieprovider Connect, dat heette vroeger Aquatel, heeft gisteren officieel zijn operationele vergunning gekregen. Minister van Verkeer, Vervoer en Telecommunicatie Charles Cooper gaf die vergunning en ook minister Van Heidoren was erbij aanwezig. En nu heeft Connect alle vereiste toestemmingen om van start te gaan met haar commerciële dienstverlening op Curaçao. Curaçao heeft daarmee meer concurrentie, innovatie en klantgerichte dienstverlening in de telecommunicatiesector. Dadelijk is er dus meer keus bij het bepalen van wie je de internet aan verbinding wil hebben. En dat is waarschijnlijk alleen maar goed voor de cliënt. Curaçao roept landgenoten in het Midden-Oosten op om zich te registreren. Dat heeft de regering van Curaçao gisteren gedaan. Iedereen die op dit moment in gebieden als Israël, Iran of in andere landen in het Midden-Oosten zijn waar sprake is van een gevaarlijke situatie, wordt gevraagd zich te registreren. Het kan via de informatieservice van het ministerie van Buitenlandse Zaken. Daarvan kunnen mensen naar informatieservice.nederlandwereldwijd.nl en op die manier wordt er een beter overzicht gecreëerd van alle Curaçaonaars. En Nederland doet dat voor Nederlanders, waar ze zich bevinden. En de oorlog tussen Iran en Israël is zich alleen maar aan het verhevigen. Er zijn beschietingen over en weer. En daarmee is het goed dat het Koninkrijk weet waar haar burgers zijn. En wordt een oproep gedaan om de conflictgebieden te verlaten, zodra dat op een veilige manier kan. Minister heeft aandacht voor leerlingen in rolstoel. De extra had gisteren een gesprek met Kishon Jacoba. Hij is een jongen in een rolstoel die moeilijkheden ondervindt bij het vinden van een school vanwege zijn beperking.
2018, toen hij 11 jaar oud was, raakte hij betrokken bij een ongeluk. En sinds die tijd zit hij in een rolstoel. Het is nu lastig om een school te vinden, omdat sommige scholen geen toegang hebben voor mensen in een rolstoel. Er is ook contact opgenomen met minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport van Heidoren. En hij liet weten dat hij op de hoogte is van het geval en dat hij bezig is om een oplossing te vinden. Volgens hem kan het niet zo zijn dat iemand, omdat hij in een rolstoel zit, niet naar school kan gaan. Van Heidoren gaf aan dat zijn ministerie klaar staat om elke situatie aan te pakken en oplossingen te zoeken. Welkom voor de nieuwe MCB-directeur. Quinten Fraai is de nieuwe directeur van de Maduro en Curiels Bank. De grootste bank van Curaçao, de grootste bank van de 6 Caribische eilanden in het Koninkrijk. En hij werd gisteren welkom geheten. Hij is al bezig met een kennismakingsronde en hij gaat daadwerkelijk met veel mensen praten. Maar gisteren was er een welkom. Hij deelde 2 mooie donaties uit. Eentje aan het Curaçao Museum van 77.000 gulden en een aan Kamabi van 70.000 gulden. Hij volgt hiermee Sikou Capriles op als nieuwe directeur van de MCB. En vandaag is dus echt zijn eerste officiële werkdag. Succes daarmee. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao bij een brand in de garage van Cedicor. Gistermiddag moest de politie en leden van de brandweer van Mundo Nobo met spoed naar de abattoirweg. Er was een melding ontvangen van een brand in de garage van Cedicor. En toen de brandweerlieden daar waren, zagen ze dat er een brand was in de laadbak van een vrachtwagen. De medewerkers van Cedicor waren zelf bezig met het demonteren van de vrachtwagen toen het afval in de laadbak vlam vatte. Dankzij het snelle optreden van de brandweer kon het vuur worden gedoofd. En dan is de opening van Panda Express, die wordt vandaag geopend. Panda Express is voor degenen die dat niet weten de grootste restaurantketen dat gespecialiseerd is in Amerikaans-Chinese keuken. Om u een idee te geven, ze hebben 2400 vestigingen in Amerika en komen nu ook naar Curaçao. En er zijn veel mensen op Curaçao heel erg blij mee, met daarmee een verrijking van het aanbod van het eten op de luchthaven. Maar voor degenen die vaker in Amerika zijn geweest, die is Panda Express een mooie herinnering en zijn ze blij dat die hier komt. Veel animo voor de Haringparty, die werd gisteren georganiseerd door de Lions Club in samenwerking met Fundación Duna Mucha Oman. Dat betekent natuurlijk dat kinderen een hand uitgereikt krijgen, dat ze hulp krijgen. De Haringparty werd georganiseerd om te zorgen dat 1300 leerlingen weer een heel schooljaar lang gratis ontbijt krijgen 's ochtends. En daarmee is het een heel goed doel. Over eten gesproken, maar in een totaal andere context. De dine-out, dus wat we vroeger kenden als de restaurantweek, heeft nieuw leven ingeblazen. En we spraken erover met Jan Barendse. Want vanaf 25 juni tot 5 juli kunnen mensen weer tegen een vaststaand tarief
gaan lunchen of dineren in een van de vele restaurants die Curaçao rijk is. Jan Barensen, we gaan praten over de Dine Out Week Curaçao. Dat is lang geleden dat we een restaurantweek, of in dit geval de Dine Out Week, hebben gehad. Hoe lang is het geleden? 6 jaar geleden. Jeetje. Ja, 6 jaar geleden. Voor corona natuurlijk. Dus, ja, het is toen stortte alles in. Het is gestopt en wij vroegen ons al een paar jaar af, waarom is het er niet meer? Mensen reageren er heel positief op. Die gaan graag uit eten voor een vaste prijs natuurlijk. Ja. En het was er niet, dus toen hebben wij de stoute schoenen aangetrokken, mensen bij elkaar gezocht en het is opgestart en het draait. 25 juni gaat het beginnen. De Dine Out Week is een manier om naar een restaurant te gaan. In plaats van dat je altijd naar dezelfde bekende gaat, ga je nieuwe restaurants leren kennen. Vaste prijzen, vinden mensen ook altijd heel prettig dat ze weten wat ze krijgen. Maar het is vooral om te laten zien hoeveel verschillende restaurants er op Curaçao zijn. Hè? Nou, je hebt het al uitgelegd, dankjewel. Ja. Dus dat is precies het hele gebeuren. Er zijn veel restaurants bijgekomen in de laatste paar jaar. Het concept van een vaste prijs maakt dat je weet waar je aan toe bent. Dus je kunt voor 77 of 99 of voor 122 kun je instappen. Je drankjes zijn apart en mensen die reserveren online. Ja, en dat concept werkt, want je hebt weer een prima excuus om uit eten te gaan. Ja. Mannetje, vrouwtje, vriendengroepen hebben een excuus. We gaan in die 11 dagen, het is geen week, het is 11 dagen, ga je uit eten. En zijn de restaurants enthousiast om mee te werken? Ja, absoluut. We hadden er 35. Inmiddels, ze druppelen nog binnen op het laatste moment, kan nog. Dan sturen ze dus direct het menu op en dan zijn ze online en beginnen de reserveringen te lopen. Dus we hebben er nu dan 40. Dus, en die zijn blij. Het leuke eraan is dat die chefs die doen moeite om een leuk menu samen te stellen. Dus je ziet, ik heb al die menus voorbij zien gaan. En toen kreeg je heel veel honger. Ja, dan krijg je honger, absoluut. Ik bedoel, lobster, vlees, vis, culinaire barretjes, etc. Ja, het is echt leuk hoor. Het is echt dus het is niet het gangbare menu en je weet precies waar je toe bent. Dus. En dan weet je van, nou, dit restaurant dat bevalt me heel erg en daarna kun je natuurlijk gewoon weer zelf dat is de bedoeling. Ja. Dat is de bedoeling, ja. Leuk. Het begint 25 juni, het duurt tot 5 juli, dus dat zijn wat je zegt 11 dagen lang. Ja, klopt. Lunch en diner, dus heel veel variatie. Dat ging als volgt. Wij wilden natuurlijk, het is de eerste keer, dus het is al die tijd niet geweest, maar wij zijn niet die organisatie die het deden. Dus we zijn met het diner begonnen. Alleen de restaurateurs die zeggen van wij doen heel veel lunch. Curaçao luncht graag. Dus toen hebben wij ze ook maar uitgenodigd voor een lunchpakket. Dus nu online staan er dus en lunch en diners om te kiezen. Goed zo. Als mensen meer willen weten, als mensen willen reserveren. Dineoutweek.cw natuurlijk. Hartstikke simpel. En daar vinden ze alle informatie. Overzichtelijke website. Alle menus staan erop. Je kan browsen door de menus. De restaurants staan er natuurlijk op. En je kunt daar reserveren hoe het restaurant gereserveerd wil worden. Dus sommigen hebben een online module, anderen willen gebeld worden, gewhatsappt, ge-mailed. Kan allemaal. Dus, goed zo. Nou, ik zou zeggen iets smakelijk. Ja, leuk. Dankjewel. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws, want Venezuela heeft de vredesvlag gehesen, dat zegt president Maduro. Honderden aanhangers van de regering marcheerden gisteren in Caracas om op te roepen tot vrede bij het conflict tussen Israël en Iran. De Venezolaanse president Nicolás Maduro riep op om een derde nucleaire wereldoorlog te voorkomen. Er is een grote mobilisatie geweest in heel Venezuela, meer dan 50 marsen in alle steden om de vrede in de wereld te eisen en een einde te maken aan deze oorlog. Aldus Maduro. Hij zei dat de imperialistische manoeuvres het volk van Iran in een grote nucleaire oorlog storten. Hij deed een oproep om te zorgen dat de oorlog wordt beëindigd en kreeg daarbij steun van de Iraanse ambassadeur in Venezuela. Die gaf aan dat ze nooit een oorlog zijn begonnen en ook niet willen beginnen. En volgens de Venezolaanse autoriteiten moet er worden gezorgd dat de Zionistische staat Israël wordt ontwapend van zijn nucleaire wapens. Dus een oproep tot vrede, stoppen met vechten en ook Israël mag geen nucleaire wapens hebben. Dat is de punt van Venezuela. We houden het voor u in de gaten en dat blijven we doen en we hopen dat u ook blijft kijken. Het allerbeste, tot ziens, dag.